En in het bos, daar geldt het recht van de sterkste. Maar er was ook een hele kleine muis en die wilde ook graag de baas zijn. En hij zag wat de beer deed. De beer oefende zijn spieren, zo aan de waterkant. Hij zag ook hoe ze opzwelden. En hij werd nog steeds groter en hij werd nog steeds sterker. En de muis deed hem na. Die ging ook aan de waterkant staan om zijn spieren op te rekken. En inderdaad, hij kreeg wel een klein beetje dikker de pootjes. Maar er was ook een brulkikker, en het was eigenlijk nog een jonge brulkikker, laat ik zeggen een puber. Die zag dat alles aan en die zei tegen zijn moeder, mag ik ook aan de waterkant zorgen dat ik de sterkste word? Ach, natuurlijk niet, zegt moeder. Waarom zou jij de sterkste willen zijn? Laat die beer toch, hij is de grootste, hij is de sterkste. Moet je niet tegenin gaan. Doe jij maar rustig aan. Jij bent een brulkikker, jouw tijd komt nog wel. Maar de brulkikker was hier niet mee eens, want hij dacht, als die muis kan, kan ik ook. En ik zou heel graag de sterkste willen zijn van het bos, al ben ik maar een kleine kikker. En wat hij deed was observeren. Hij observeerde alle dieren, hoe ze deden en hoe ze buigden voor de beer en dan achter de rug zeiden van, wat denkt die beer wel niet? Hij vond het allemaal maar heel raar. Dat ze allemaal voor hem bogen en alles voor hem deden en honing voor hem haalden en net deden of ze hem heel aardig vonden. Maar dat vonden ze helemaal niet. Ze waren gewoon bang voor hem. Hij dacht, maar er kan toch ook een klein dier hier de baas zijn? Of de leiding hebben, laat ik het niet over baas hebben, maar de leiding hebben over alles. Want de beer kreeg alles, hij hoefde maar dit te doen of het werd hem aangereikt. En hij sprak met een jongetje wat wel eens aan de waterkant zat te vissen. Hij zei eerst tegen dat jongetje, ik vind het niet leuk dat je aan het vissen bent. Ja, zei dat jongetje, maar als ik ze gevangen heb, gooi ik ze er toch weer in. Ja, maar je doet ze wel heel erg pijn met die haakjes in de mond. Ja, maar vissen hebben toch geen gevoel? Oh, denk jij dat? Nou, vissen hebben heel veel gevoel, net zoveel gevoel dan jij. Het jongetje was er erg van geschrokken. En hij lei zijn hengel neer. En hij zei, dan moet ik het maar niet meer doen, hè. Ik zou het maar niet meer doen. Maar nu ik toch met jou zit te praten, zei de brulkikker. Wie is bij jullie de baas van de mensen? Is dat ook een hele grote sterke man? Nee, dat hoeft niet. Er zijn ook hele kleine mannetjes de baas van een fabriek of van een winkel. Of de baas in het land, die hoeft helemaal niet sterk te zijn of hele grote spierballen te hebben. Vooral de bazen in de fabriek, die moeten een grote bek hebben en heel hard kunnen brullen. Dan luistert iedereen naar ze en dan zijn ze ook net zo bang voor die baas als voor de beer. Oh, zei de brulkikker, dan weet ik zeker dat ik hier laatste de baas was. Waarom? Ik heb een grote kikkerbek en ik kan heel hard brullen.